Sas van Gent is camperoverlast zat en de Oosterscheldekering gaat er anders uitzien. Maar we beginnen met het onderwerp dat het nieuws deze week weer beheerste. Want het coronavirus laait weer op. Ook in Zeeland. Zo nam het aantal Zeeuwse besmettingen na weken daling weer toe. Is er een besmettingscluster in Goes en even leek het erop dat er ook een brandhaard in Cadzand was. Want 12 van de 15 leden van een Belgische familie die vakantie vierde in Cadzand bleken bij terugkomst besmet met het coronavirus. Maar de kans dat andere toeristen zijn besmet lijkt nihil. We merkten in de eerste dagen niks, dus we hebben gewoon van die vakantie genoten, veel gefietst. En dan de zaterdagavond heeft mevrouw koorts gekregen. Daarop werd de huisarts in België gebeld die de familie aanraadde terug naar huis te komen en een coronatest te doen. Toen die positief bleek is de familie in quarantaine gegaan. Volgens Hendrik van Drommer is er tijdens de vakantie weinig contact geweest met andere mensen. Maar goed, ja, we hebben daar samen ontbeten, we hebben samen daar gebarbecued. Er is daarvoor materiaal naar de winkels gehaald geweest in Cadzand. Ja, dus uiteraard is er daar wel contact geweest. Hè. En uit contactonderzoek, uitgevoerd door de Vlaamse GGD, bleek dat de besmetting niet in Cadzand is opgelopen, maar dat een familielid bij aankomst in Zeeland al was besmet. En dan Goes. Van de 100 Zeeuwse besmettingen die er sinds 1 juli bij zijn gekomen, komt het merendeel uit deze gemeente. 2 privéfeestjes zijn daar de oorzaak van, maar niet alle besmettingen zijn terug te leiden naar de bron. De GGD ziet dat Zeeuwen de coronamaatregelen steeds minder serieus nemen. Afstand houden van elkaar bijvoorbeeld. En dat noemt de organisatie zorgwekkend. Wij als GGD maken ons wel zorgen. Want ja, als dit zo doorgaat, dan kan het natuurlijk helemaal de pan uitreizen. Dat willen we niet met z'n allen. Dus we willen niet terug naar die intelligente lockdown. We willen eigenlijk gewoon lekker doorgaan met ons leven. Ja, dat is wat we allemaal willen. Maar ja, we moeten wel zorgen dat het virus geen kans krijgt. Vorige week werd bekend dat er een corona-uitbraak in Goes was. En afgelopen weekend kwam Cadzand-Bad in het nieuws, omdat er 12 Belgische toeristen het virus hadden meegenomen naar Zeeland. Nou, natuurlijk zijn er wel ogen op Zeeland gericht, omdat we een paar gevallen ook in onze provincie hebben gehad. Omdat we natuurlijk een hele toeristische provincie zijn, waar het gewoon druk is op dit moment. Maar ik denk dat het beeld wat we in Zeeland op dit moment zien, niet afwijkt van het landelijke beeld wat het RIVM vandaag weer gepresenteerd heeft. Moeten we dan niet op den duur zeggen, er zijn te veel toeristen? Zeeland op slot bijvoorbeeld. Nee, ik denk als wij de regels naleven die we met elkaar hebben afgesproken, dan kunnen we dat virus in bedwang houden. En dat is waar we op dit moment op moeten inzetten. Dat het aantal besmettingen weer toeneemt, hoeft nog niet te betekenen dat de tweede golf nu is gestart, zegt verslaggever Carlijn de Splenter. De GGD en de veiligheidsregio hebben het nog niet over een tweede golf, maar wel over een zorgwekkende situatie. Dat misschien wel kan leiden tot die tweede golf waar iedereen het over heeft. Maar op dit moment dus nog niet. En dat heeft er ook mee te maken omdat er nog maar weinig ziekenhuisopnames zijn. Op dit moment ligt er maar 1 coronapatiënt in het ziekenhuis in Zeeland. En naar aanleiding van dit nieuws en de oproep om vooral te testen, breken de coronatestlocaties iedere dag record na record. Na Goes is nu ook de testcapaciteit in Terneuzen uitgebreid. Op deze testlocatie in Terneuzen is er flink opgeschaald. De eerste unit is een hele dag beschikbaar en sinds gisteren is de tweede unit een halve dag beschikbaar. Vandaag zijn er 123 testen uitgevoerd en dat is opnieuw een record. De afsprakenagenda van de testlocatie van ziekenhuis Zorgzaam zat vandaag dan ook vol. Het is daar de afgelopen dagen extra druk omdat veel inwoners van Walcher en de Beverlanden naar Zeeuws-Vlaanderen uitwijken voor een coronatest. Bij de teststraat in Goes is het namelijk nog drukker. We gaan eerst met een stokje in de keel en vervolgens gaan we met een stokje in de neus. Zorgzaam schakelt vakantiekrachten in om bij te springen. Mocht het nodig zijn, kunnen ze de capaciteit opnieuw verhogen. Het zou dan zomaar kunnen dat de testlocatie ook in de avonturen open gaat. Ja, dat was hem. Gaat het? Het gaat. Wilt u een tissue hebben? Volgens de GGD Zeeland kunnen mensen die bellen voor een afspraak nog altijd de volgende dag terecht. Binnen 48 uur krijgt u de uitslag van de GGD. En Zeeuwse ondernemers hebben een brief gekregen met een waarschuwing dat de coronaregels beter nageleefd moeten worden. Dat schrijven 4 grote organisaties. De Zeeuwse afdelingen van de Koninklijke Horeca Nederland en Hiswa Recron, de Veiligheidsregio Zeeland en Toeristisch Ondernemend Zeeland. De sector verstuurt de brief omdat het nog te vaak misgaat op straat.
Maar ook bij recreatie- en horecaondernemers houden niet alle gasten zich meer aan de regels. We zien dat die ondernemers, zeker die in de horeca, die zijn in principe niet opgeleid om handhavend op te treden. Het zijn mensen die gastvrijheid een warm hart toedragen en die in het kader van die gastvrijheid ook hun opleiding hebben genoten. En juist voor die groep is het heel lastig om klanten aan te spreken. Ondernemers vertellen mij dat de regels handhaven op de terrassen niet altijd mogelijk is. Mensen luisteren soms niet of worden zelfs boos als ze op de regels gewezen worden. Openlijk erover praten durven de ondernemers ook niet, want ze krijgen €4.000 boete als klanten zich niet aan de regels houden. Dat kunnen we echt niet hebben. Dat kan niemand hebben. Hè? Laten we daar heel eerlijk in zijn. Dat moeten we ook niet willen. Maar uitbraak van virussen is iets wat we ook helemaal niet willen. Lockdowns in welke vorm dan ook zijn dodelijk voor een provincie als Zeeland. De basis van de problemen zit hem voornamelijk in de verschillen per land, denkt de Reu. Nou ja, dan krijg je de vraag van wat is een huishouden. En in België praten ze over een bubbel en wij praten over een huishouden als zijn de mensen die samen onder één dak zitten. En daar zit al de kern van het probleem, denk ik. In de gezamenlijke brief staat wel dat er vanuit de overheid ook gecontroleerd gaat worden. Jongens, laten we die regels naleven. Dat is cruciaal. Handhaven willen we eigenlijk helemaal niet en is eigenlijk ook niet nodig als wij het met z'n allen goed doen. En om hier iedereen er nog eens op te wijzen worden er nieuwe stickers geplakt. En de maatregelen die in Zeeland worden genomen zijn overigens niet genoeg, vindt de burgemeester van de Belgische gemeente Deinze bij Gent. En hij deed een merkwaardige oproep aan zijn inwoners. Ga niet naar Zeeland. Hij vindt het hier niet veilig omdat er geen mondkapjes worden gedragen. Hij deed deze oproep omdat er Belgen met mondmaskers zouden zijn geweigerd bij een winkel in Sluis. De ondernemersvereniging van Sluis vindt de aantijgingen niet eerlijk en laat nu folders maken om bezoekers duidelijk te maken dat ze respect hebben voor bezoekers die een mondkapje dragen. En Zeeland begint aardig vol te lopen met toeristen. De bezettingsgraad van de campings, vakantieparken en hotels ligt nu op 95%. En dat loopt de komende weken alleen maar verder op, verwacht de VVV. Behalve aan de kust ziet de toerismedienst dat het ook in de bed and breakfast en hotels in het binnenland aardig vol begint te raken. Met deze cijfers evenaart dit hoogseizoen de topjaren 2018 en 2019, toen het vanwege het mooie weer druk was in de provincie. Het verschil dit jaar is dat er door corona meer Nederlanders voor een vakantie in Zeeland kiezen. En inwoners van Sasvagent zijn de overlast zat van het camperterrein aan de Oostkade. De gemeente Terneuzen gedoogt dat er meer campers dan toegestaan overnachten, maar dat levert wel ongemak op. Dan komen de vuilniszakken hier op het mooie eiland in de vuilbakken terecht, die helaas te weinig geleegd worden. De chemische toiletten van de mensen die raken ook vol na een paar dagen. En dan gaan ze helaas bij ons achter de bosjes. En daarom wil ze dat de gemeente snel met oplossingen komt. Je ziet wel eens van die Dixie-toiletten, dat ze die misschien eventueel plaatsen. Iets meer containers zou ook heel aangenaam zijn. En de gemeente heeft deze week extra afvalbakken laten plaatsen, maar extra toiletten komen er niet. De Zeeuwse coalitiepartijen zien niets in een referendum over het compensatiepakket voor de marinierskazerne. Stichting Zeeland Tolvrij wil dat de Zeeuwen zich over het pakket kunnen uitspreken. Maar 2 van de 4 coalitiepartijen zeggen nu al een eventuele referendumuitslag naast zich neer te leggen. Provinciale Staten van Zeeland gingen op 10 juli akkoord met het compensatiepakket dat Zeeland krijgt voor het niet doorgaan van de marinierskazerne. Een tolvrije Westerschelde-tunnel zit daar niet bij. En een motie om een referendum hierover te houden werd weggestemd. De grote meerderheid in Provinciale Staten heeft gezegd nee, dat gaan we niet doen. Er is een akkoord met het Rijk, de gemeente Vlissingen en de provincie Zeeland over het pakket Wientjes. En de coalitiepartijen hebben weinig zin om dat moeizaam bereikte akkoord op losse schroeven te zetten. Maar Stichting Zeeland Tolvrij wil een referendum onder de Zeeuwen houden over dat compensatiepakket. Niet doen, zeggen de coalitiepartijen. Want dat is onhaalbaar en veel te duur. Het is niet zo erg te verwachten dat dit als extraatje erbij komt. Het gaat dan om een bedrag van 400 miljoen, terwijl het hele compensatiepakket 650 miljoen is. Wij zouden niet graag zien dat er allerlei dingen sneuvelen om die tolvrije tunnel erin te zetten. En volgens de VVD is er nog een risico. Ik vind dat we moeten vermijden dat het een strijd, een competitie wordt tussen de 2 overkanten. En dat wil ik niet, dat is niet goed voor Zeeland, dat is niet in het belang van Zeeland. En ik denk dat we die tolvrije tunnel moeten proberen op een andere manier te bereiken. VVD en CDA geven nu al aan een eventuele referendumuitslag naast zich neer te leggen als blijkt dat het compensatiepakket zou moeten worden opengebroken. Coalitiepartijen SGP en PvdA gaan zover nog niet, maar ook zij zijn tegen een referendum over dit onderwerp.
Er moeten snel nieuwe woningen bijkomen in Zeeuws-Vlaanderen om te kunnen blijven voldoen aan de vraag, zeggen de Zeeuws-Vlaamse gemeenten. De komende 10 jaar gaat het al om 1000 tot 1500 woningen. De Zeeuws-Vlaamse bevolking groeit dankzij de komst van Belgen en arbeidsmigranten. Het onderschrijft eigenlijk wat wij al een jaar of 8, 9 voelen en zien gebeuren in de markt. Met name de komst van Belgen die zich in Zeeuws-Vlaanderen willen vestigen. Die was er altijd al sterk en die is eigenlijk alleen nog maar verder toegenomen. Nu zijn er ook regiobreed cijfers en die liegen er niet om. Uit een onderzoek van de 3 Zeeuws-Vlaamse gemeenten samen blijkt dat er de komende 10 jaar 1000 tot 1500 nieuwe woningen nodig zijn om te voldoen aan alle vraag. Het gaat om appartementen zoals hier in Hulst voor bijvoorbeeld vermogende Belgen, maar ook om geschikte woningen voor tijdelijke werkers uit heel Europa. De blik is te lang naar binnen gericht geweest, terwijl de groei komt van buiten de grens, is hier de kritiek. Ook op het provinciebestuur in Middelburg. Die hebben natuurlijk de Nederlandse prognoses en dat zie je bij de andere provincies in Nederland ook. Allemaal gericht op de gezinnen. En dan heb je een stuk vergrijzing ja, en daarmee wordt er dan afgeteld. Dan zeg je hebt dadelijk minder woningen nodig, dus je gaat bouwen voor leegstand. Terwijl wij zeggen eigenlijk hiervan, dat hebben we eigenlijk al steeds gezegd, het is voor ons het kip-ei verhaal. Je hebt meer mensen nodig, je moet je huisvesten, heb je ook woningen nodig. Dus het is een combinatie en daarom is het goed om die doorkijk te kunnen maken voor de komende 10 jaar, om daar een beeld op te hebben. De boodschap richting de provincie en ook richting het Rijk, die eigenlijk gaan over de woningbouw, is duidelijk. Zeeuws-Vlaanderen is geen krimpregio, sterker nog, het groeit. En het komt mede door de Belgen en door expats en arbeidsmigranten. En er is natuurlijk altijd van boven uit den landen gekeken naar Zeeuws-Vlaanderen en een grote streep getrokken bij de grens. Terwijl wij natuurlijk altijd al gemerkt hebben dat die Belgen die grens niet zo hard zien als een grens, maar meer als een stippenlijn. En dat begint natuurlijk steeds verder te vervagen. Dus wij zien gewoon dat die trek vanuit Antwerpen, vanuit Gent, deze kant op vanuit Brugge naar Zeeuws-Vlaanderen, ja, die is er gewoon en die wordt alleen maar groter, want die druk op die steden, die wordt alleen maar groter. Dus die mensen die willen ook ergens wonen. En dan heb je hier natuurlijk een prachtig gebied. Bouwen is het devies dus voor de komende 10 jaar. De 3 Zeeuws-Vlaamse gemeentes hopen na de zomer op basis van het rapport een woonvisie klaar te hebben. Die gaat aan richting provincie, die voor een belangrijk deel gaat over de woningbouw in Zeeland. En de provincie laat in een reactie weten dat ze de toenemende vraag naar huizen in Zeeuws-Vlaanderen in de gaten zullen houden en zullen ingrijpen als dat nodig is. De Oosterscheldekering gaat er anders uitzien. Dat wil zeggen, eerst een stukje op proef, daarna de rest. En dat is allemaal om de kering veiliger te maken. De Oosterscheldekering zoals we hem al bijna 35 jaar kennen. Maar dat uiterlijk gaat drastisch veranderen. Dit is zoals de pijlers er nu nog uitzien. En zo wordt het. Onze medewerkers die hier altijd onderhoud doen, die moesten in het verleden altijd met een soort loopbruggetje, dan moesten ze over de reling inschuiven en dan moesten ze zo naar de pijlers toe. Nou, dat vonden we toch Arbo niet meer verantwoordelijk. Dus we hebben nu overal, bij iedere pijler gaan we van die platforms maken, dat ze dus makkelijk vanaf de werkweg naar de pijlers kunnen stappen. Een hekwerk is nodig om te voorkomen dat mensen zomaar op de pijler kunnen stappen. Wat we wel eens zien, vissers zoeken natuurlijk altijd het mooiste plekje waar je het meeste vis vangt. Nou ja, dat willen we natuurlijk eigenlijk helemaal niet hebben. Want omdat het ook een kritiek object is waar allerlei kabels lopen en zo, ja, is dat eigenlijk natuurlijk niet gewenst. En vandaar dat we ervoor willen zorgen dat het ook bijna onmogelijk is om nog op de kering te komen als je daar niks te zoeken hebt. Ook de relingen worden aangepast. De originele voldoen niet meer aan de huidige veiligheidseisen. Deze pijlen die zijn horizontaal, de nieuwe zijn verticaal, zodat je er niet op kunt klimmen. En natuurlijk de nieuwe normen van veiligheid zijn veel scherper als tijdens de bouw van de kering. Dus nu hebben we gekozen voor een hoogte van 1,20 meter in plek van 90 centimeter. De aanpassingen zijn in een proefvak over een lengte van 45 meter geplaatst. De architect heeft hier natuurlijk goed over nagedacht, dat het ook past in de omgeving, dat het past bij zo'n icoon als de Oosterscheldekering. Alleen wij zijn niet de enigen die daarover meedenken. We hebben natuurlijk de welstandscommissie van de gemeente Veren en van Schouwen-Duiveland die ook advies gaan geven. We gaan dit evalueren. Maar ook bijvoorbeeld de brandweer kijkt mee. Voor als de hulpdiensten op de pijlers moeten zijn, dat ze dat ook op een veilige manier kunnen doen. Als iedereen akkoord gaat, wordt de rest van de Oosterscheldekering volgend jaar aangepast. In 2022 moet alles klaar zijn.
Samen zingen in de kerk is lange tijd tegengehouden omdat het mogelijk het coronavirus zou kunnen verspreiden. Maar nu het toch weer onder strikte voorwaarden mag, klinkt er weer gezang in de Zeeuwse kerken. Al durven nog niet alle kerkgemeenschappen het aan. Samen zingen in een dienst. Als lofuiting, maar het zorgt vooral ook voor verbondenheid. Hier in de Nieuwe Kerk in Middelburg durven ze het weer aan. Nou, we hebben de discussie ook goed gevolgd en dat doet de protestantse kerk in Nederland ook. En voor kerken zoals de Nieuwe Kerk, die een hele oude structuur hebben, hoog zijn, ruim zijn, goed gelucht kunnen worden, is er ruimte gegeven om dat te doen, mits je je aan de voorwaarden houdt. Dus als het over die voorwaarden gaat, dat betekent dat we een reserveringssysteem hebben. Iedereen die binnenkomt, die wordt gevraagd naar zijn gezondheid. De stoelen staan op voldoende afstand uit elkaar in een zigzagopstelling. En op die manier denken we dat we binnen de richtlijnen dat kunnen doen. Waar hier normaal plaats is voor 400 mensen, mogen er nu maar 100 naar binnen. En volgens het kerkbestuur is er veel animo voor deze diensten, wat wijst op veel vertrouwen dat het veilig is, ook het samen zingen. Ja, men zal daar wel goede redenen voor hebben dat het kan. En die kerk is ook zo groot en volgens mij is er hele goede ventilatie, want het tocht altijd. Dus nee, ik ben er niet zo ongerust in. Het kerkbestuur zegt er streng op toe te zien dat de regels van het RIVM goed worden nageleefd. We volgen het iedere keer nauw. Vorige week werd er even geschoven met stoelen. Daarvan hebben we gezegd, dat moet je niet doen, want dan komen we in conflict met de afstandsregels. Ook al mag het nu van de overheid, veel kerkgemeenschappen zijn nog terughoudend. De katholieke kerken hebben bijvoorbeeld nog geen toestemming van de bisschop en de synagoge in Middelburg is voorlopig nog helemaal gesloten. Ook kunnen sommige kerken simpelweg niet aan de eisen voldoen. Het RIVM geeft ook wel een aantal richtlijnen waarop het wel of niet zou mogen. En wij zijn, laten we zeggen, een middelgrote tot kleine kerk. En dat betekent 24/7 ventileren. Dat betekent zigzagopstelling. Dus de mensen moeten per stuk geregistreerd worden. Dus dat zijn allemaal dingen waarom wij denken, ja, daar zijn we nog niet aan toe. Je wilt natuurlijk niet naar buiten komen met een gemeenschap waar je dan zegt van, doordat we niet goed de regels hebben nageleefd, om maar eens even zo te zeggen, ontstaat er iets waardoor mensen ziek zijn geworden. Een kerkgemeenschap gaat er juist over dat je naar elkaar omziet, dus waarom zou je dat risico lopen? Dus is hier voorlopig alleen gezang te horen van enkele voorzangers en via zelf opgenomen liederen en YouTube-filmpjes. Begrijpt u dat er buiten de kerk mogelijk toch huiverig gereageerd wordt op dit besluit? Ik snap dat, want de discussie is inderdaad niet afgerond. Maar goed, we weten heel veel nog niet over de verspreiding van het virus. En als er geen ruimte was gegeven vanuit het RIVM en de Protestantse Kerk Nederland, hadden wij het ook beslist niet gedaan. In augustus zal het zingen tijdens de diensten worden geëvalueerd. En zo bent u weer helemaal bijgezongen en bijgepraat. En voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk altijd terecht op onze site, omroepzeeland.nl en onze app. En voor nu nog een fijne avond en tot morgen.